Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht. De regering wil wel AOV verhogen, maar niet indexeren. Dat zei Wimbert Hato. Hij is voormalig statenlid en hij is een van degenen die namens de gepensioneerden op Curaçao met de regering overleg voert. Dat is al een paar keer heeft dat plaatsgevonden nadat de gepensioneerden om aandacht hadden gevraagd voor de situatie en gesproken hadden met de minister van SOAW. Maar afgelopen vrijdag liep de vergadering tussen de vertegenwoordigers van de gepensioneerden en de regering wat uit de hand. De gepensioneerden liepen boos weg, want zo legde Wimbert Hato uit bij het programma Tresor Cugino, de podcast met Gino Bernardina van de Extra. Daarin legde Hato uit dat de regering steeds wel wil praten over verhoging, maar niet over indexering. En de pensioneren hebben daar recht op, zo stelt Hato. Ze willen terug naar de wet, waarin staat dat de AOW geïndexeerd moet worden. De regering die wil daar niet aan, wil alleen maar praten over verhoging. Maar volgens Hato moeten de zaken goed geregeld worden. En zou minister Cooper, die nu ook minister van Financiën is, hebben gezegd dat de gepensioneerden dan maar naar de rechter moeten stappen. Afgelopen vrijdag waren de ministers niet aanwezig en werd er alleen maar gesproken met de ambtenaren. En die herhaalden het standpunt van de ministers. Dus het lijkt erop dat de twee partijen nu wat verder uit elkaar staan. Niettemin zegt Hato dat hij hoopt dat er weer verder gesproken kan worden met de regering. APVO voert overleg met personeelontvanger. Tenminste, een delegatie van de vakbond APVO heeft maandagochtend overleg gevoerd met het personeel van de AVB, dat is de Agrarisch Visserijbeheer, beter bekend als LVV. Dat gebeurde nadat het bestuur van de vakbond klachten had ontvangen van een deel van het personeel over de arbeidsomstandigheden waaronder zij hun werk moeten uitvoeren. Er zijn gesprekken gevoerd met het AVB-personeel en ook constateerde de vakbond dat er binnen de AVB problemen zijn met interne communicatie. Volgens de vakbond is dat iets waaraan gewerkt moet worden. Vertrek van Sylvania bemoeilijkt benoeming bij CBCS. Dat zegt de Sint Maartense minister van Financiën, Marinka Gums. Ze zei dat onlangs in het parlement van Sint Maarten. Zoals bekend is Javier Sylvania op 25 oktober vertrokken als minister. Hij heeft ontslag genomen. En er werd gesproken tussen Sint Maarten en Curaçao over de benoeming van een nieuwe voorzitter van de Raad van Commissarissen. Jurist Gairo Bloem werd genoemd. Die heeft zijn kandidatuur ingetrokken. En nu Sylvania weg is, zijn we weer terug aan het beginpunt, zo zei Marinka Gums. De afspraken die met Sylvania waren gemaakt, hielden in dat Sint Maarten de voorzitter van de Raad van Commissarissen zou benoemen. Hoewel Sint Maarten de afgelopen 4 jaar een voorzitter had moeten aanwijzen, is dat nooit gebeurd. En nu Sylvania weg is, moeten er misschien weer nieuwe afspraken tussen beide landen worden gemaakt, aldus Gums. Man veroordeeld voor bedreiging, dat heeft de rechter gisteren bepaald. Dus een man die zijn vrouw had bedreigd met de dood, veroordeeld tot 18 maanden voorwaardelijke straf wegens bedreiging met de dood van zijn vrouw met een vuurwapen en het bezit van een vuurwapen. Het Openbaar Ministerie had meer geëist, onder meer ook een onvoorwaardelijke straf. Maar de rechter benadrukte dat de man niet eerder met justitie in aanraking was gekomen voor een dergelijke zaak. Hij zag het als een verzachtende omstandigheden. De verdachte is een first offender. Hij verklaarde uit emotie te hebben gehandeld. Er is wat onduidelijkheid over het wapen en dergelijke. Dus hij is wel veroordeeld, maar hoeft voorlopig niet te zitten omdat de rechter de tijd heeft afgetrokken die hij reeds in voorarrest heeft gezeten. En wat overblijft is een voorwaardelijke gevangenisstraf. Extra zaterdag voor aanvragen paspoort. De afdeling Crunchy van het ministerie van Bestuur, Planning en Dienstverlening laat weten dat er zaterdag 15 november 1 extra openingsdag zal zijn. En die dag is uitsluitend bedoeld voor het indienen van paspoortaanvragen zonder afspraak.
Aan het eind van het jaar zijn er altijd meer mensen die een paspoort aanvragen. Het heeft ook met reizen te maken. En dat kunnen ze nu doen van 8:30 tot 2 uur. Omdat er drukte wordt verwacht, kan er vertraging ontstaan. Maar Kranjci zal alles doen om te zorgen dat het tot een minimum zal worden beperkt. De vereiste documenten voor het aanvragen van een nieuw paspoort, als u dat wil weten, zijn te vinden op de website van de overheid van Curaçao, www.gubierno.cw. Dan was er een grote brand bij Heintje Kool. Dat gebeurde gisterochtend. Toen moest de politie samen met de brandweer van Rio Canario met spoed uitrukken naar Heintje Kool. Daar kregen zij een melding van een brand. De hulpdiensten zagen een grote brand van afval en struiken op het terrein waar afgedankte voertuigen worden opgeslagen. De brandweer is direct begonnen met het blussen van het vuur en die heeft zich dan ook verder niet verspreid. Gestolen auto teruggevonden en de politie trof gisterochtend een Hyundai i10 aan. Die werd aangetroffen op een erf van een verlaten huis in de Kaya Pachi Jan Bakhuis. En die werd maandagochtend gevonden en het lijkt erop dat die zondagavond is gestolen. Er is mee gejoyride of wat dan ook. We weten niet wat ermee is gebeurd. Maar de auto is daarna op een terrein achtergelaten. De politie heeft het voertuig in beslag genomen en overgebracht naar het politiedepot om het onderzoek in de zaak voor te zetten. Nou, 7 belangrijke berichten. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Você que conta dushi, orbo tem a liberdade de determinar bo futuro. Na momento que você sentir claro para comprar casa, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curral grande turnefloor e piscina para baixo calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi dushi. Traga você via WhatsApp na 432-3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Sint Maarten, want daar wordt voor de 66ste keer de Sint Maarten Day Celebration gevierd op 11 november. Wereldwijd wordt er stilgestaan bij Sint Maarten. Vooral in Europa wordt daarbij stilgestaan. En op Sint Maarten waren er ook verschillende activiteiten. Vanochtend om 7:30 Ringing of the Joy Bells. Er was een ceremonie om 9 uur. Om 12 uur begon een culturele parade. Om 5 uur 's middags is er een officiële ceremonie in het Jocelyn Arndel Festival Village. En daarna een cultural manifestation in die Festival Village om stil te staan bij Sint Maartendag op Sint Maarten. Dan gaan we naar de BES-eilanden, want de bewoners van de BES kunnen hun BSN ophalen. Vanaf vandaag ontvangen alle bewoners van Bonaire, Sint-Eustatius en Saba een burgerservice nummer. Dit nummer is uniek en persoonlijk en kan tijdens de speciale ophaalweken worden verkregen. Het BSN is bedoeld om in de toekomst online zaken met de Nederlandse overheid te regelen en met de lokale overheid. En het verkrijgen van dit nummer is een eerste stap naar verbeterde overheidsdienstverlening op de BES-eilanden. De ophaalweken duren tot en met 4 december.
Dan kan iedereen zonder afspraak zijn of haar brief met gegevens ophalen. Daarna moet er een afspraak worden gemaakt. En voor iedereen die jonger is dan 16 jaar kunnen de ouders en verzorgers de BSN-brief ophalen. Het is ook heel belangrijk voor mensen die gaan studeren in Nederland dat ze nu al een BSN-nummer hebben. Want in Nederland heb je die heel veel nodig. Dan zijn de broers Asporaat begonnen met een zipline. Ik weet niet of u weet wat zipline is, maar dat is hangen aan een grote lange kabel en genieten van het uitzicht. Dat kan al op heel veel verschillende landen, heel veel Caribische eilanden, maar nu ook op Curaçao. Want de Zipline Adventures Curaçao is geopend met een heuveltop zipline. 6 ziplines, verschillende hoogteniveaus en een totale lengte van bijna 1 kilometer met panoramisch uitzicht over Playa Santa Cruz en de Caribische Zee. De broers Asporaat, Jandino en Kenneth, hebben dat gisteren laten weten. De oprichters van het bedrijf zeggen dat het op 22 november officieel van start gaat. De broers Asporaat zijn ook eigenaar van Hoffie Mango en elk ticket voor de zipline biedt ook toegang tot het park. Met de opening van de eerste zipline op Curaçao wilden Jandino en Kenneth Asporaat laten zien dat avontuur en eilandcultuur hand in hand kunnen gaan. Nou, dat klinkt mooi. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want de zoon van de president van Colombia wordt beschuldigd van corruptie. Oudste zoon van de Colombiaanse president Gustavo Petro, die staat terecht wegens vermeende witwaspraktijken, is deze maandag, dus gisteren, aangeklaagd op 6 nieuwe aanklachten in verband met een corruptiezaak uit de periode dat hij parlementslid was. Het gaat om Nicolás Petro. De oudste zoon van de president wordt al vervolgd wegens onrechtmatige verrijking en witwassen van geld. Hij zou geld hebben ontvangen van een voormalige drugshandelaar tijdens de presidentscampagne van zijn vader. Hij werd ervoor gearresteerd, staat ervoor voor de rechter, maar nu gaat het om meer beschuldigingen, dus onder meer wegens corruptie. En Petro heeft al eerder aangegeven dat hij geld heeft ontvangen, maar dat het geld nooit in de campagne van zijn vader was terechtgekomen. Volgens de Amerikaanse president Donald Trump is Gustavo Petro zelf een narcotica-baron en heeft hij financiële sancties ingesteld tegen de president, maar ook tegen zijn zoon. Omdat hij daarom niet bij zijn bankrekeningen kan komen, hebben de advocaten gezegd dat de zoon van Petro, de oudste zoon van de Colombiaanse presidentskandidaat, op dit moment helemaal geen geld heeft en geen vliegtickets kan komen en daarom niet bij de rechtszaak aanwezig kan zijn. We houden het voor u in de gaten, zoals we al het nieuws hier in de omgeving voor u in de gaten houden. En dat doen we morgen weer. Ik hoop dat u erbij bent. Het beste, tot ziens.